nou is de paniek uitgebroken, of niet? Ik denk het wel, ja. Maar vertel, want die stond heel vriendelijk naar ons te lachen van achter eraan. En hadden jullie al zien? Ja, maar jullie komt toch al 3 keer naar even hier een beetje sneaky, of Ja, en dit was de eerste keer zo vriendelijk naar ons aan het lachen. Ik dacht van... Nou, ik zag hem net voorbij komen en normaal had een ander auto geloof ik, of Ja, niet? dat is een nee. Dat is een nee. Maar We hebben een wat nee-kantoor. En doet je het goed? Dan doet het hartstikke goed, prachtig. joh. Ja. En hoe zit je al bezig eigenlijk? Of? We zijn al bezig, ja. Maar vertel, wat is nou dat mooie verhaal over die moeder? Ja, dan moet er even, zal ik straks gaan halen. Gaat oma eens halen, joh. Oh, dat is... WC? Dat is onze tjeu. Dat is mijn zoon. En dan komt er maar eens bij, dan staat ze al te kijken, dan staat ze te gluren zelfs. Oh jee. Nou, maar Tjeu, die zwaaide net zo vriendelijk naar ons. Oh, dat Bij is de een Maas? heel, dat is een hele vriendelijke jongen. Jawel, jawel. Hey Tjeu, wat betekent dat nou? Wat betekent die trui? Een dikke bak met bieten? Wat betekent dat? Plaatsje aan de Maas. Filmpje van een Maar ik heb niks extra's te en vertellen. dat was een soort van Zeg. campagne. Ben jullie zomaar En toen gekomen? had Ik ben wel iemand zenuwachtig en die had een filmpje gemaakt. En dan moesten dan een filmpje maken als er een vrachtwagen met biet of zo kwam. Dikke bak met bieten. Ja, Dikke en bak toen met is er bieten. eigenlijk ontstaan. En daar is hij helemaal fan van. Want dat is eigenlijk een kleine boer. Is het eigenlijk. Oh, dikwijls boer. Ja. Oké. Dus. Maar daar is is ze. het, Ja, daar is ze. Maar wat is dat? Nou, ik huur net van de zoon. Wie heet ze trouwens? André. André. Ik huur van André dat er een heel bijzonder verhaal over mam, over OO te vertellen valt. Wat dan, andere? Och, je had mijn vrienden door dit programma kregen. Onderweg. Je wilt het niet weten wat er allemaal gebeurd is met onderweg. Vertel. Hoe mooi, jullie zijn in Tienrooy geweest. Je zit bij Nabbe geweest en het is nou pas bevrijdingsdag. Dan is van de week bij de jongens van België geweest. Bij de Ja, alle die televisieprogramma's. Belgische televisieploeg. Ja. En die zien van de week langs het pad. Pieterpad. Ja, Pieterpad. lopen het Pieterpad. Langs de, hoe heet het nou? Pieterpad. Ja, het Pieterpad lopen die. En die zijn we bij Willy Naben in Tienrooy geweest. En wat dat mooie verhaal, wat dat teweeg brengt. Wacht eens even, is dat die goeie man met dat kleine museumpje? Ja. Ja, dat dat heb ik jullie 2 keer gefilmd. Daar hebben we Maar- inderdaad... Ja. Ze is een beetje bevriend met haar man. Ze zijn een hele lieve goede mens. Daar ben ik door getroffen, alleen door onderweg. Is dat gekomen? Nou begint het kwartje langzamerhand een beetje te vallen. Dus naar aanleiding van onze aflevering, dubbele aflevering Ja. met Wiel, Ja. heb je een band met Wiel opgebouwd? Ja. En het kwam dat je. Dan ging ik een tractortje, het gehuurd hoe een boer dat was. Ik ging in Leunen een tractortje kopen in een boerenbond voor dat manneke. En toen kwam ik Wiel tegen. En toen En had toen je hem al zei op- ik, me nou ken ik al. En dat is niet meer overgegaan. Is dat ook wederzijds? Ja, heel erg zelfs. Dus die twee zien Oh, nou maar een ging beetje... het Ja, een beetje wel, tractortje ja. kopen. En toen heb Ja, ik ze een zien liedje allebei voor een hem beetje- gezongen. Hey. Ja, je maakt het met nou hè. En Nou toen maakt heb jij ik het een liedje met. voor hem gezongen. Welk liedje heb je voor hem gezongen? Ja, dat Venlose liedje. En nog even en dan gewoon eraan weer op. Dat is heel mooi. Wat een het is- geweldig verhaal, André. Nou hè, had ik Het het was hier ook. nou- hè? Ik niks gelogen. Nee, dat... En wat daaruit voort is gekomen, dat wil ik niet weten. En nou is hij van de week bij de Belgische ploeg op televisie geweest. Dat is een prachtig verhaal weer verteld over de Jodenkinderen. Dat is nou passende met de bevrijding. En dat kindje hij had in het bosje een giert ontstaan, wij noemen zeikton. En er is een kindje door gered en daar had hij nog contact met in Israël. Dat kindje had je in de zijkton verstopt. Een Joods kind had een boer van 10 naar 7 hem gebracht naar de veel boerenkar. En dat Denneke had het gered. Van de Dus ergste toevallig was van de Tienrooy. van de mijne En op ook van de herhaling mijne is het geweest, ook nog op Van de televisie werk op geweest. televisie bij NPO 2. Dat is heel bijzonder. Maar ik vind jullie ook altijd bijzonder. Maar nou is het wel mooi genoeg. Maar wat een geweldig verhaal dat door Vinden. ons programma
door een mogen we liefde zeggen, in uw leven een gekomen. prachtige vriendschap. Vriendschap. Ja, En wat doet je zoal samen? alleen maar goede dingen. Wat leuk! Ja, wat goed is. Vertellen vooral, Wilma alleen maar vertellen, want jullie hebben er 2 dagen aan gedispenseerd. Ja, Wiel kan goed vertellen. Ik kan ze mooi vertellen. En ik Dat moest kan maar maken, hè. en Dat huurde nou luisteren. wel. Ja, dat huur ik Ja, nou ja, al. ja. Maar jullie overvallen wel alles. Maar je stond net al zo leuk achter de raam naar ons te koekeloeren en te lachen, hè? Tjeu, daar kunt onderweg in. En toen wist ik niet dat die, ik dacht, ja, die Maar André, dat kan Maar toch, André dat kan kan toch ook. geen toeval zien? Nee, daarom. Nee, Dat weet nee. nou. Ach, Oh ja, goed. we zijn een mooi team hier. Hij heeft een hele stoep. Dat was nodig dat ik de stoep kan maken. Dat is... Ja, nou ziet het niet uit. Dat moet er niet te het veel was vullen, verschrikkelijk nou, van want, de tractors. Hoor. Ik ben nog net niet klaar. Want hij heeft alles met oldtimers ook smerig gemaakt. En nu doet je het mooi voor mij schoonmaken. Is dat niet netjes? Ja, is toch wel goed van Zo mij. is hè. het. Je ziet van de oldtimers. Ja, een beetje wel. Ja? Ja, Oh, ja. wij allebei, ja. Maar ik vind het programma toch wel altijd mooi. Oh, toch wel. Ja, echt. Waar haalt het vandaan? Ik moet nog even van de schrik bekomen. Ja. Waarvan? Waar zijn jullie van geschrokken dan? Nou, we waren nog niet zo lang geleden, waren we ook in Tinderen. En Ja. toen waren we eigenlijk in het verlengde van het straatje waar Wiel woont. Ja. Hebben we ook nog een aflevering van het programma opgenomen. En toen zeiden we nog tegen elkaar, nee, toen zien we nog even het straatje ingereden zelfs ook. Oh. En toen zien we tot de ontdekking gekomen dat dat buisje wat er wordt, daar is zo'n wandelroute. Ja. Maar dat buisje is min of meer Ja, alle opgeruimd, hè? de buren zien allemaal gekap aan dood. Maar dat bus waar je er allemaal in verzameld, maar de mens kan vertellen, dat hadden niet voor mogelijk. En in het museum, de kletjes van de parachute gemaakt. Stof gemaakt, ja, van ja, ja. parachutestof. Die waren, dat denk ik, de eerste communie, die is nou dus zoals 90 jaar, die komt nou nog kijken waar een jurkje hangt. Ja, het is Maar ja, heel ze mooi. kunnen allebei goed vertellen. Wel. Want als je die 2 bij hen hebt nou, dan hoeft er zelf niks meer te zeggen. Nee, dan kunnen ze theaters mee Nee, vullen. dat gaat goed. Dat, Ik zeg, maar we kennen wat nog van het leukste dorp, man, daar waren Oh ja, we dat ook was ook bij nog mooi. toen. Dat is 100 Hebben jaar we geleden ook inmiddels, zo'n hè? schik, Ja, ja, 10 ja. jaar of hoe lang? Ja, zeker. hebben we nog een rondje gereden. denk ik wel. Ja, je moet maar wel even goed kijken. Of je... Nou ja, het bord van het leukste dorp van Limburg staat nog bij... Bij de buurt. Ja, Of niet? Bij de buun. Ja. Maar daar hebben ze nou een sticker overheen geplakt. Zorg ik toevallig, maar dat weet ik ook niet zeker. Oh ja? Ja, dat weet ik niet zeker, maar of het start nog uit, dat durf ik niet zeker. te Oké. zeggen. Maar daar hebben we toen wel. Maar wel is toch er wel nog wat, altijd het mooie daar dorp. hebben dus nog steeds het gebleven. leukste dorp, hoor. Dat Ja. nog steeds, hè, want dat is nooit met een oor geweest, hè? Of wel? Weet ik niet of dat toen... Ja, Nunum is het toen geweest. En Ja, maar nog dat is mijn- niet van Limburg. Oh jawel, ja, ho, ja, ho, klopt, ja, klopt. ho, ja, dat klopt. zijn nog nu. Maar wel is een nu- goede nu- gemeenschap. nu- ja, Van de nu- week 4 lintjes, dus dat toont toch alleen al dat de Heen en wel. mensen Dat is hier keileuk. samenhorig zijn. Of niet? Ja, maar dat is overal in ons maand, denk ik. Dus, hè. Nee. Ik denk dat dat wel op meer Nee, plaatsen is, echt toch? niet zo. Maar zo leuk als hier is het volgens mij niet. Maar dat blieft. Dat Geboren halen wij en gewoon vol. getogen wel, ze mogen we wel Dat halen doen. wij gewoon vol. Ik moet zeggen, nou we hebben al veel afleveringen van het programma Heen en Wel opgenomen. Altijd gezellig. Ja, zeker. Ja. Altijd gezellig. Oh, hier op de Graat, rij ook zie je dat nog. met Graat hebben we nog gedaan, wel. Graat? Met de vloekzeugsletter. Gaat van de klomp. Ja, dan gaan we de andere dag, is hij 90, gaan we met hem rondrijden naar de Fiat. Wel is hij 90, hij is al 3 keer uitgesteld. Dus, Oh wacht, bist ik de André van... Ja. Dit is Ja. André Simons. ja. Hè. En ik ben Nou, zo we hebben moeilijk. elkaar al lang niet meer gezien, persoonlijk. Ja. Maar ik volg de dingetjes van die op Facebook, volg ik. Oh, zo ja. En die reist nog altijd met die kerk, met een Ja, tractorveur. zeker. Ja, zeker. En met dat Ja. hondje erop. Ja, precies. Ja? Hij zit nou binnen nog, dus Ik kan misschien wel halen. Gaat zwaar met me halen. dat is onze zwaber. Maar laat hem niet los, hè? Maar nou duurde het nog maar even met andere poort. Ja, maar het zal Ik wel eens vond het klaar heel mooi om zijn. even met te zien. Ik vond het ook heel leuk om ook te zien. En we hebben in dit programma hebben we al eens een keer 2 mensen aan elkaar gekoppeld. Maar indirect is dat door onderweg, is dat dus nou ook met O en met Wiel gebeurd. Ja, een beetje erbij.
is erbij. Het is gewoon heel mooi samen. Gewoon goed. Dat zien duurt alle me. mensen. We Nee, zien maar alle mensen. dat doet me echt deugd. En gelukkig, nou het weer ken ik weer. Ja, even- knoevelen, ja. Ja, ik wil ja, even- ja, ja. Maar het is toch wel mooi. Ik ben Ik ben een schone mens ook. heel blij Goeie voor mensen tegenkomen kan toch geen kwaad. Nee. En dat is het voornaamste. Kijk, Wat? dat is waar. Dat is Zwabber. Nou, doe er nog maar mooi ergens met zwabber. Ja, want en je hebt anderen. bezoek, of nee? Ja, mijn Ja. broer uit Hilversum is gekomen. Dat is ook heel bijzonder. Wat? Dus hij heeft wiet gereden. Allerbest, wat? Hoi, fijn weekend. Laat het nog goed gaan.